Kijk hoe schuimbekkende golven als hongerige wolven Portugal te lijf gaan. Hoor hoe ze razen en scheuren, verscheur van geulen en koppen als snijtanden wit als de dood. De oceaan vecht en het fort biedt weerstand dapper in het midst van het gebries van de zee. Kunnen de carnivoren honger? Heeft het land de strijd op voorhand verloren? Heeft Neptunus heimwee naar het slijk te drogen? Hoe ver nog kan het springt hij de rotsen doorboren, doorklieven met zeewier en schelpen en water en teren op windkracht? Broodnodige benzine die steeds kan gaan liggen met pijn in de rug. Het land haalt weer adem, maar de wolven komen steeds weer.